Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkrom. Kinderkrom, ja dit is de kinderkrom. Ding en spring die boter om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkrom, vrije blije kinderkrom. De kinderkrom is voor... Goedemorgen jongens en meisjes, hier zien we weer met de kinderkrom. Maar Jeppe, we zijn begonnen, hallo. Zei ze het, Paulien? Ja, ik zei een hele goede morgen. Oh, de camera loopt al. Goedemorgen, fans van Limburg, hier is Jeppe. Maar ik zat te kijken naar die dame niet tegenover mij. Dat is precies een zonnestraalke. Ja, dat klopt, het is een hartstikke leuke meid, want dichtbij. Lauren en ik kom uit Opperijvel en ik zit op basisschool Meander. En vertel eens, gaat over zonnestraalkes? We zijn samen een groepje, we zijn met z'n zessen en we doen optredens geven en we hebben meegedaan aan het KVR. Nou, super tof hé. Ja, dat is geweldig. En volgens mij had je de 4e plaats, of niet? Ja, dat klopt. Ja, proficiat nog, maar dan gaan we nu kijken naar een videoclipje van Aartje Twinkel. Hey, hoi, hallo jongens en meisjes. Het is tijd om te gaan dansen. Het is tijd voor de Aartje Twinkeldans. Dans je mee? Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. Hey jongens en meisjes, zeg hey, hoi, hallo. Ik ben Aartje Twinkel en doe hier mijn show. Ik kom ook aanbieden en spelen in het zand. Maar nu gaan we dansen, geef mij maar een hand. Hey, hey, hey oh, hey, hey, hey oh, hey, hey, hey oh, hey. Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net Als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. We houden vakantie met Aartje erbij. Hij is altijd vrolijk, hij is altijd blij. We doen net als Aartje, kom doe maar, ja ja. Die danst als de beste, wij doen Aartje na. Hey, hey, hey oh, hey, hey, hey oh. Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. Doe de Aartje Twinkeldans, doe de Aartje Twinkeldans, de Aartje Twinkeldans en hinkel. Doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje doet, doe maar net als Aartje Twinkel. Doe maar net als Aartje Twinkel. Doe maar net als Aartje Twinkel. En we hebben weer een nieuwe gast in de studio. Dit is... Ik ben Lonne, ik kom van Opperijvel, ik ben lid van de Zonnestraalkes en ik zit op basisschool de Meander. Nou, hartstikke gezellig dat ze er is. Tja, Lauren, ik ben fan van Aartje Twinkel. Maar misschien best u toch het te oud voor. Wat vond zich daarvan, hè? Ik vond er helemaal niks aan. Oh ja, wat doet je wel niet, zeg. Als ze hier wil blijven, dan moet ze zo maar kallen. Oh, Sorry, ik zeg maar niks meer. je kent inderdaad het beste zwiegen, want Aartje is een vriendje van mij. Trouwens, Lonne, wat vindt zich van spelkes? Sommige spelletjes vind ik wel leuk, maar sommige ook helemaal niks aan. Welke vind je leuk? Monopoly of Levensweg. En dicht dan, Lauren? Ik ben niet echt een fan van spellen. Ja, waar ben je dan wel fan van? Wat duist ik geer? Turnen.
turnen, daar gaan we straks even over hebben. Maar jongens en meisjes, we gaan nu eens even kijken naar een tentoonstelling en die ga je voorspellen. En dat was in het bezoekerscentrum Leudal. Jongens en meisjes, ik ben hier vandaag in het Leudal en ik stond voor het bezoekerscentrum van Leudal. En dat is ook een museum. En het museum gaat over de natuur van het Leudal. Dus over dieren, over planten en nog veel meer. Maar buiten dat is er ook een tentoonstelling. Een hele bijzondere, want de het van ganzenbord tot Pac-Man. Ik heb geen idee wat het precies inhoudt, dus laten we gauw gaan kijken. Ik heb met een paar kinderen binnen afgesproken. Kom mee! Oh, heerlijk. Hij zit lekker warm. Het is toch wel koud buiten. Mijn jas weer doen. Nou, ik heb afgesproken met de kinderen, maar ik zie nog niet eens. Niks te zien. Misschien door. Hallo? Is er immers? Ja, wat is dat nou toch? Ik heb toch hier afgesproken? Hadden we misschien een andere dagen afgesproken dan? Aha, hij is de speelruimte. Ik denk dat hij in het spelen zien. Nu begreep ik het. Hier is de wc, zien ze ook niet? Ik keur het. Aha, hier zien ze. Hey, zien ze? Hallo jongens en meisjes, wie het gij? Bart, Dana, Emma, Santi, Sutje, Kian. Wat gezellig hè, dat je hier ziet vandaag. Nou, ik zie nou allemaal leuke spellen. Zullen we eens gauw gaan kijken wat die spellen allemaal precies inhouden? Ja. Nou, kom mee dan. Kom maar. Hé, wat is dit voor een gezellig spelletje zeg? Kan je me goed uitleggen wat het voor spelletje is? Ja. Wie moet het dan? Dan moet je deze erin doen. En als je dan er 4 raapt, dan ben je het eerste gewonnen. De kinderen zijn weer heerlijk aan het spelen. En dit is Jules. En Jules is van het bezoekerscentrum Leudal. Jules, vertel me eens wat meer. Van ganzenbord tot Pac-Man. Ja, dat is een tentoonstelling met allerlei spellen. Spellen van vroeger, spellen van nu, computerspelletjes, spelletjes die ze gewoon nog met de hand speelt. Vroeger was het natuurlijk, wie ik nog klein was, speelde voor tikkertje en elastieken en zo. Maar nu spelen de kinderen heel veel computerspelletjes. Boven hebben we een museum. Het museum is van studiegroep Leudal. Die beheren dat en we hebben hier een specialist die u daar straks van alles over kan vertellen. Ja, moest hij eens kijken. Dit wordt dus echt bij de oud-Hollandse Spelen. De Schulbak natuurlijk. Hé, leg me eens uit. Wie moet ik winnen? Wat moet ik doen? Dan moest je in de 4 proberen te scoren. En dan? En dan, als het er helemaal vol zit, in de 4 heb je gewonnen. En de andere punten dan? Ook. Oké. Nou, doe maar eens dan. Oh, bijna. Wauw, moest eens kijken. Hey, dit zijn allemaal spellen van heel vroeger, van 50 tot 100 jaar geleden. En die spellen die maakten de mensen vroeger gewoon helemaal zelf. Moest eens kijken, bijvoorbeeld een katapult, een wilgenfluitje, een foekenpot, een lei met greffel. Dat is toch wel heel bijzonder, hè? Wij gaan voor jullie poppenkast spelen. De wolf die liep door het bos. Hij voelde zich heel eenzaam. Niemand wil vriendjes met mij zijn. En toen kwam hij Jan Klaassen tegen. Jan Klaassen, wil jij vrienden met mij zijn? Ik vind je er een beetje eng uitzien. Je hebt zo'n enge tanden. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Ik wou ook dat ik er anders uitzag.
Maar zullen we alsjeblieft vriendjes zijn? Oké, zegt Jan Klaassen. Ik wil het wel proberen. Maar dan moet je niet eng tegen mij doen. Oké. En ze liepen weer verder door het bos. Wauw, ik zie dat geen Mikado een spelen ziet. Bovenop een Dassenburg. Dat is wel heel erg bijzonder. Hey, weet zeg wie dat spelletje maakt? Ja. Je moest proberen geen stokken aan te raken als ze er einde pad. En speelt ze dat spelletje vaak? Nee, Waarom net? omdat we dat niet dus hebben. Oké, en als ze heeb is dan? Dan wel. Nou, ga maar spelen. Eindelijk. Ik heb het spel Pac-Man gevangen. Ja, in de loop van de tijd zijn de spellen natuurlijk veranderd. En dan kwamen er op een gegeven moment computerspellen. En eigenlijk is dit ook alweer een beetje een oud spel. Want toen ik klein was, heb ik dit veel gespeeld. Maar zelfs wij van de Kerkrom hebben ook best wel nieuwe computerspellen. Dus ga ik maar gauw kijken op www.kerkrom.nl en daar zien ze. We gaan nu zo meteen naar boven en door is het museumgedeelte van Bezoekerscentrum Leudal. Wie gaat er mij naar boven? Kom mee! Bert, kan jij me meer vertellen over wat er precies allemaal heet te zien is in het museum? Dit is het gedeelte waar zeg maar alles te zien is van de prehistorie tot vandaag. Oké, en wat zien we hier achter ons bijvoorbeeld? Daar zien we mammoetanden, een stuk van een walviskies, die vindt ze hier terug. Wauw, moest eens kijken, echt hele oude potten uit de ijzertijd. Dat was nog voor Christus. Dat is lang geleden, hè? En hier is een grote urne uit de ijzertijd. En dan zien ze al potten uit de Romeinse tijd. En dan zien we alweer na Christus. Hé, maar Bert, dit heeft toch niks meer met de Romeinse tijd te maken, hè? Nee, daar heeft ze helemaal gelijk in. Dit is een tafereel dat uitbeeldt hoe het is geweest hier op het eind van de Tweede Wereldoorlog. Hier zit een aantal, een Engelse militair, die hadden hier een commandopost. En van hieruit die patrouilles. Hier is dus een Duitse militair met zijn uitrusting, bekende Duitse staalhelm aan de linkerkant. En hieronder op de vloer, daar liggen allerlei restanten van onder andere brandbommen. En ook dat moet weer een beeld geven van het einde van de Tweede Wereldoorlog. Ik heet over een Dassenburg. Nou, Jezus is zo'n echte das. En in het Leudal komen die dus ook voor. En Leudal is een van de weinige plekken in Limburg waar ze die zien. Wat je doet is een bever. En zoals je weet bouwen bevers dammen. En heel vroeger kwamen deze bevers voor in het Leudal. Maar sinds kort hebben ze die ook weer uitgezet. Dat betekent dat ze nu ook weer in het Leudal leven. Nou, in deze vitrinekast zien ze alle vogels die in het Leudal leven. En onder zien ze de eieren van al die vogels. Dat is toch wel heel erg bijzonder, of niet? Jongens en meisjes, dit was het helaas alweer. Ik vond het heel erg interessant. Maar wat vond jij het leukste? Het spelen. En dicht dan? Spelen. En dicht dan? Pac-Man. Oké. Hey Jules, dich wil ik bedanken. Ik vond het fantastisch dat we hier mochten zien. Heel erg leuk. Ik vond het heel erg leuk dat je allemaal hier wordt. En natuurlijk zit je allemaal welkom om nog een keer terug te komen om te spelen. Nou, dat is fijn. Hey, tot de volgende keer, hè? Hiya! Voor jongens en meisjes, het is koud, het sneeuwt zoals je ziet. En zit je nu ook thuis binnen en weet je niet wat je moet doen? Nou, ga eens bij je in de buurt kijken of er misschien een museum is of een tentoonstelling. Het kan heel erg verrassend zien, net zo wie. Jongens en meisjes, ik ben er vandoor. Hiya! Hey dames, voordat we afsluiten ben ik eigenlijk al heel erg benieuwd over wat je later wilt horen. Ja, met visie en voor sport echt wel leuk. Wauw, en dicht dan, Lauren? Modeontwerpster. Oeh, kan ze voor mij niet een mooie jurk ontwerpen? Ja, misschien als ik wat beter ben. Of van Jip een nieuwe trui? Ja. Hier is ze dat, Jip. Ja, maar weet je wel niet? Ja, wat muts ik met? Want ik heb de vorige week de trui en die box nog laten uitwassen. Zo, oh, en dat stinkt echt niet duur. Nou ja, prima. Hey Jippe, het wordt tijd dat we aftellen. Dan gaan we met z'n allen. 1, 2, 3.
De kinderkrom is voor dicht. Zo, oh, wie komt ze er wie? Dat ik me een nu box moet laten maken. Oh.